Kom op dan. Motherfucker. Holy shit. Ja. Hoe kan dit? Hoe kan dit? Daar was hij. Kom hier eens. Tanden, ik wil je stoot nog houden. Deze moet ik hebben. Ik wil gehaktballen. Je moet die wel sterk doen. Tikken. Tikken. The fuck is... Oh, dit is groot weer. Dit is sowieso fucking trucksdealers, nee. Bro, je ruikt je zo hard, nee. What the fuck? Snel wat pakken en weer weggaan. Snap je? Holy shit, man. Laat me checken, boys. En dit. Hier verdien ik gewoon 1 euro in voor, hè?
Tik. Tanken. E5. Pomp 2. Contactloos. Nobody